Welkom in Kortrijk, waar het 1000 graden is. En waar de foute caravan staat. En waar de studio van Q is. Ja. Super uitgebreide, geavanceerde studio. Amai, amai. 1 laptop en 6 knoppen. En we zijn weg. Huppakee. Duw eens. Nee jongen. En waar er ook een zwembad is. Ja, ça va. En er is bezoek van de ochtendshow. Hallo. Wat komen jullie doen? Bier drinken? Ah nee, sorry. Ah nee, we kwamen voor iets anders. Ah ja, wij gingen het entertainment verzorgen. Entertainment op een camping. Wat is dat? Bingo! Bingo. Dus wij doen bingoavond in de namiddag. En we geven weg een friteus. Alright. Ja. Oké, en mooie outfits ook, dat hoort perfect bij... Dankjewel. Blij dat je het er zelf over begint. En dit is onze fameuze Facebook Live camera, die dan is aangesloten. Daar. En je weet wat ze zeggen, hoe groter de camera... Hoe minder compensatiegedrag. Ik weet niet of dat klopt eigenlijk. En er is ook bezoek van OT. Hallo. Olivia, ça va? Ja, het is warm. Kunt je zingen als het zo warm is? Ja, liever zingen dan leren eigenlijk. Ja, dat zal wel. Ja. Wat gaat je zingen? 500 miles van... De Proclaimers. ja. Ik vind het jammer dat ik afscheid moet nemen van mijn friteuze, maar de winnaars zijn het waard en die hebben dat ongelooflijk goed Je gedaan. kunt altijd nog de friet gaan halen in de frituur, hè. Zijn we weg? Ja, je gaat dat sowieso niet doen, hè. Een bikkie bij of niet? Ja? Ja. Helemaal live hier in Kortrijk. OT. Goed gedaan. Dat is goed. Dat is mooi. En nu we slapen in de warme caravan. Ja, ik hoop dat we die nog wat verlucht krijgen. Ik veronderstel van wel. Er is een luisteraar die zei alles openzetten, ventilator erdoor, dus dat gaan we doen. En anders dan plonzen we even in ons badje. Je moet eens ruiken aan dat water. Nee! Dat ruikt echt raar, dat water. Kom eens ruiken, Maarten. Oh, dat is echt vreemd, Maarten. Doe je niet belachelijk, komt gewoon ruiken aan dat water. Ruik aan dat water. Kom niet aan dat water ruiken, Maarten. Kom niet ruiken. Ruik aan dat water. Ja, als je ruikt, dan houden we erover op. Ruik daar niet aan, dat stinkt echt, dat water. Kom eens ruiken. Allee, ruikt jij er dan eerst? Nee. Op 3. 1, 2, 3. Hoe ruikt het? Ik heb je niet geraakt of wat? Nee, ik ben niet geraakt.